Vorig jaar eindigden wij om 17 minuten na middernacht. En toen begonnen we ongeveer ook op deze tijd. Ik zou het fijn vinden als we iets eerder klaar zijn vandaag. Zullen we 8 interrupties per fractie doen? Dat lijkt me wel voldoende, hè? 6 zegt D66. Nou, dan doen we 7, een compromis. Oh, nee, zegt de SP. Nou, eenmaal, andermaal, dan doen we gewoon 8. Maar dat is geen verplichting, hè? Dus dat hoeft niet. En verder zijn de interrupties bij mij altijd kort en puntig. Dus niet de hele geschiedenis van de belastingen van de afgelopen 5000 jaar. Maar gewoon een zinnetje, nog een zinnetje en nog een zinnetje en dan een vraag. Dat is een interruptie. Ik weet ook zeker dat de bewindspersonen, die ik nog even van harte verwelkom, dat ook gaan doen en gewoon heel kort en zakelijk kunnen zijn. De staatssecretaris die nu even in gesprek is met mevrouw Beckerman, die heeft een naam hoog te houden op dat gebied. Dus ik hoop dat hij dat blijft doen vandaag. Ik geef graag als eerst het woord aan de minister van Binnenlandse Zaken. Want zij gaat antwoord geven op de vragen die gesteld zijn over wonen. Dus dat zal de verhuurvereniging zijn, et cetera. Maandag hebben we ook nog een mooi WGO over wonen. Dus kunt u ook uw ei kwijt over wonen. En ook dat mag ik voorzitten. Ja, ik denk wel eens, waar heb ik dit allemaal aan te danken? Maar maandag gaan we het weer uitgebreid over wonen hebben. Maar dat gaan we dus nu weer doen. Het woord is aan de minister van Binnenlandse Zaken. Dank voorzitter, mag ik dan zeggen dat uw voorzitterschap in ieder geval door mij altijd zeer wordt gewaardeerd. Dat had ik nodig. Ja, dat dacht ik al. Iedereen heeft dat wel eens nodig, dus ik dacht, laat ik het vandaag doen. Nee, ik heb gisteren goed geluisterd. Ik heb daarmee hopelijk ook goed gemaakt dat ik vorige week wegens ziekte me moest afmelden. Heel vervelend, maar ja, bij ziekte blijf thuis, hè. Dat is het devies, dus daar heb ik me aan gehouden. En ik heb gisteren goed geluisterd en ik wil de waardering uitspreken voor de herwaardering voor het saaie debat. Gisteren werd er niet voor niks gezegd, ja, soms, het kan niet altijd knetteren, het kan niet altijd politiek spannend zijn, want saaie debatten gaan gewoon ook over inhoud en over techniek, over wetgevingstechniek en die zijn belangrijk. En nou zou ik daarmee helemaal niet willen suggereren dat de hier aanwezige financieel-fiscaal specialisten saai zijn, integendeel. Maar saaie debatten zijn belangrijk. Ik ben overigens ook een groot aanhanger van het compromis, zeg ik er maar meteen bij. En ik hoop daarmee ook uw voordeel te kunnen doen in dit debat. Dank u wel. Nu nog een keer, voorzitter, dank u wel. U hoort graag 2 keer voor uw voortreffelijke leiding. Maar ook dank aan de bewindspersonen, aan de minister die hier zit en natuurlijk ook aan de minister van Justitie die uit ons midden is. Maar dat brengt u vast over voor de heldere beantwoording. Voorzitter. We hebben 9 sprekers van de zijde van de Kamer. Iedereen is al aan het spreken, maar dan door elkaar heen. Dat kan ook, maar dat gaan we vanavond echt anders doen. De eerste spreker van de zijde van de Kamer is de heer Erkens. En hij heeft een Fidel Castroiaanse spreektijd aangevraagd van 15 minuten. Dus als leden iets anders willen gaan doen of nog een toetje uit het ledenrestaurant wil halen, dan ga ik daar geen probleem. Precies. Ja, dan kan dat. Maar we gaan 15 minuten vol belangstelling luisteren naar de heer Erkens van de fractie van de VVD. Dank u, voorzitter. En mij kan ook bijstaan dat u onlangs een verhaal van 26 minuten gehouden heeft. Dus ik voel me geïnspireerd door de beste onder ons hiervoor. Voorzitter, de VVD is een voorstander van een veilige en snelle opschaling van het gebruik van aardwarmte in Nederland. Veel burgers kijken ook mee met dit zonnepanelendebat. En die burgers die mailen ons en waarschijnlijk ook andere fracties. Dat is heel mooi overigens, want je staat tijdens het debat direct in contact met de mensen in het land. Wil ik ook even nog opmerken met permissie van de voorzitter. Dat is de reden waarom vaak mensen op hun schermpjes zitten te kijken. Ze zitten niet te appen met hun moeder, maar zoals ik ook. Ja. Ze zijn vaak aan het werk. Ik snap dat het een heel raar beeld geeft, maar het helpt ons ook in de volksvertegenwoordigerrol. Ik zit meestal te appen met mijn moeder, moet ik eerlijk zeggen. Ja. Daarom bent u de voorzitter en wij slechts leden en minister. Ja. Ja, dat is heel fijn voor de moeder van de voorzitter. Ja, nou wordt mijn moeder natuurlijk boos dat ik haar niet... Deze familietwist, die aan... Maar even serieus. Geeft wat vaker problemen. En dan maak ik u even deelgenoot van een klein probleempje dat we hebben. Namelijk dat het erg laat aan het worden is. We hebben nog 7 sprekers te gaan van de zijde van de Kamer. En dan moet de minister nog even nadenken over de antwoorden. En dan hebben we nog een termijn die
ook nog wel even veel tijd gaat kosten. Het gaat over heel veel onderwerpen en er zullen ook weer veel interrupties zijn. Dus misschien is het een gedachte om na de eerste termijn van de Kamer gewoon te stoppen en op een andere dag verder te gaan. Daar mag u even over nadenken. Ik maak er gewoon even deelgenoot van. Ja, ik zit er al een paar uur met één oog op de klok en ik stel voor dat het later en later wordt. En ik stel ook vast dat bijvoorbeeld in het presidium, de heer Nijboer is mijn getuige, dat we toch er heel erg op de lijn zitten om 11 uur toch wel buiten te staan. En dat gaan we op deze manier niet redden. U mag er even over nadenken. De heer Omtzigt heeft alweer een mening. Wij worden betaald om meningen te hebben. Dus ja, dat is onze core business. Toch wel de core business. Maar u heeft er veel meer dan andere mensen. Dat klopt, maar als voorzitter mag u niet hebben. Dat vindt u heel lastig. Dat zie ik aan uw gezicht. Lijkt me een prima voorstel. Okay. Al was het alleen maar omdat de laatste trein naar Enschede om 10:55 vertrekt. Maar dat is persoonlijk... 10:30 naar Groningen zie ik. En maar is het een gevoel dat breder gedeeld wordt? Ik zie ja knikken. Ik krijg zelfs applaus. Ja, dat krijg je als voorzitter nooit. Maar, de minister mag niet meestemmen. Maar ik zie wat haar mening is. De heer Heijnen misschien die iets wil zeggen... Ja, kijk, wat mij betreft gaan we gewoon door. We zijn hier een debat gestart. Het debat loopt natuurlijk ook uit, omdat er veel interrupties waren. Ik heb er zelf anderhalf uur gestaan. Ja, als u gewoon thuis was gebleven, waren wij nu ook al thuis geweest. Ja. Moeten we niet onze schuld geven. Helaas hebben wij de verkiezingen gewonnen. Dus, we kunnen alle interrupties van alle partijen zijn hierop. Volgens mij kunnen we nu snel door. En het hangt natuurlijk ook af hoe wij onszelf hier inhouden in de termijn van de minister. En laten we dat nou gewoon eerst proberen. Ja, maar ik ken mijn papa Heijnen. En ik vind ook gewoon dat Kamerleden het recht hebben om een minister... Dit is een debat met een minister, dus mensen willen ook interrumperen. Dus ik kan het een beetje aan banden proberen te leggen. Ik had het net gedaan met 4 interrupties. Dat vind ik al heel vervelend, voorzitter, en heel lastig. Ja, voorzitter, maar nu geeft u zelf een mening. Het is goed dat u het aan de orde stelt. Het is aan ons om daar een mening over te vormen. En ik steun dit voorstel niet. Hé. De heer Asserkan, u moet me helpen. Zeker ga ik u helpen, voorzitter. Ik vond dat u een verstandig voorstel deed. Al was het ook omdat ik er heel vroeg uit was vanmorgen, al vroeg begonnen ben. Maar ik vind het een prima voorstel als we dit op een ander moment... na de eerste termijn van de zijde van de Kamer kunnen voortzetten. Ja, de heer Nijboer? Ik steun het voorstel al. Ja. Het was nog niet eens echt een voorstel, maar goed. Mevrouw van der Plas wellicht. Iedereen heeft iets zeggen. Ja, nou gaan 19 fracties allemaal dingen zeggen. Nou, dan willen we allemaal... Ik heb wel een verzoek. Hoewel, laten we in gedachten houden dat boeren ook tot diep in de nacht doorwerken. En ook heel veel andere beroepsgroepen in de nacht doorwerken. Die beginnen vroeg. Maar daar, dat terzijde. Ik wil het verzoek op zich wel steunen. Maar ik vraag dan wel aan de andere fracties eventueel coulance volgende week. Als er hierdoor... bijvoorbeeld een commissiedebat dan even een verzoek komt om uitstel... om dat debat te samen te vallen. Dat de fracties dan ook niet heel rigide zijn van... ja, dat doen we niet. Want met name de kleine fracties komen dan wel een beetje in de problemen... volgende week met alle plenaire debatten. Dat zou ik dan ook doorgeven aan de Griffie. De heer Van Weijberg. Ja, voorzitter, wat mij betreft mogen we doorgaan. En als u zegt, ja, ik hanteer gewoon als presidium... regels over eindtijden van debatten... dan kijk ik daar ook echt even naar u. Ik ben klaar om door te gaan. Ik kan laat naar bed gaan en dan ook nog steeds vroeg opstaan... zeg ik tegen mevrouw Van der Plas, geen enkel probleem. Ja. En tegelijkertijd, als u zegt, we hanteren gewoon een eindschema... het heeft in ieder geval geen zin om halverwege de termijn van de minister... of zo te gaan schorsen, dat vind ik wel. En bij begrotingen doen we dat natuurlijk ook vaak... dat we de eerste termijn op één dag doen en dan de rest op een andere dag. De heer Alkaya... Ja, voorzitter, 4 interrupties waren al niet veel. En als we ook 4 keer mogen interruperen bij de minister, dan loopt het inderdaad enorm uit. Dus ik zou het steunen. Daar heb ik ook geen goed gevoel bij. De heer Van Raam. Voorzitter, mede namens fractie De Haan, ik steun uw voorstel. U zit op één lijn, dat is altijd fijn. Mevrouw Van Dijk. Wat mij betreft mogen we het wel afronden vandaag. Wel afronden, ja. Zo mogen we wel praten. Mevrouw Gundam. Ik was voorzitter, steun ook namens collega van GroenLinks voor uw voorstel. Heel goed. De heer Efraim. Uw voorstel lijkt me een prima idee. Ja, de heer Van Houwelingen. Steun. Ja, heel goed. De heer Epping. Ja, ik hoorde u niet, maar ik zag u wel. Dan de heer Van Dijk. Ja, moet op het knopje drukken. Steun. Kijk, nu hoor ik u ook. De heer Van Dijk. Steun van Teun. Steun van Teun, nou dan zitten we goed. De heer Stoffer nog. Ja, u bent alles best. Nou, dan stel ik voor... U bent wel heel meegaand. Heeft de minister een voorkeur, ook gezien haar eigen schema... Even kijken, dit is... Ja, hoor ik u nu?
U moet hem ingedrukt houden. Nee. Ik kan ook kort aanhouden. Ja, doe dat maar even, ja. Ja. Ja, dan moeten we gewoon even... Ik stel dan gewoon vast dat we gewoon na de eerste termijn stoppen. En dat we dan de heer Van Wijnberg nog... Voorzitter, ik hoor u en volgens mij voelen we ook allemaal het ongemak. Hè? Ik zie ook naar die klok te kijken. Mag ik wel een vraag aan u doen, voorzitter? Dan kan ik deze keer echt aanspreken met u. En ook wel het presidium. Wat is hier nou de lijn? Want het lijkt of we het nu een beetje ad hoc doen. En dit debat werd ingepland om 5:00. Toen wist ik met alle respect ook al lang al dat we hier ongeveer nu zouden zitten. Dan hadden we het gewoon anders kunnen inplannen. Dus ik zou ook wel het zoek aan het presidium willen doen. Om hierin zowel het agenderen van het debat als ook even wat zijn nou de spelregels. Want anders moet ik vind het eerlijk gezegd ongemakkelijk dat we hier nu ad hoc dit moeten beslissen. Volgens mij heeft u daar ook een rol. Ja, het is natuurlijk misgegaan. We zouden natuurlijk veel eerder beginnen. We zouden om 4:00 of 4:30 beginnen. En toen kwam dat 4:30 en toen kwam dat andere debatje ertussen. Er is geen keiharde wet van mede en persen, meneer Van Wijnberg, om op 11:00 te staken. Want het zou heel raar zijn, dan zou je gewoon halverwege een debat moeten stoppen. Dus zo helder is het niet. Maar er bestaat wel een zeer sterk verlangen, ook van mevrouw de voorzitter, die zegt, laten we ook een beetje aan onze gezondheid denken en niet steeds tot diep in de nacht vergaderen. En als we gewoon doorgaan, dan wordt het echt nachtwerk na middernacht. Dus vandaar, na de eerste termijn stoppen we er dan mee. Ja, voorzitter, helder. Mijn verzoek blijft wel staan om daar een keer nog even een goede lijn op te hebben. Ja. Want ik vind het met interruptiedebatjes waar we dan over onderling moeten gaan discussiëren, vind ik gewoon ongemakkelijk volgens mij. Ja, nee, absoluut. Dat ben ik met u eens. De heer Heijnen? Ik wil voorkomen dat we alleen als coalitie hier iets afdwingen. Als een deel van de Kamer zegt, we worden vermoeid en we willen graag een andere dag verder. Ik wijs er wel op, de agenda's lopen vol. Dus als je het volgende week inplant, dan heb je wel de grote kans dat dit debat ook weer in de avond wordt gepland. Dus als we de lijn hebben, na 9:00 vergaderen we niet meer in dit huis. Nou, elf uur, hè? Na elf uur, maar dat kan, hè. Maar heel veel debatten lopen daarna door. Ja. Dus dan ben ik het wel met de heer Van Wijnberg eens. Dan zullen we daar wel een algemene lijn over moeten trekken. Ja. Persoonlijk ga ik graag door. We zijn het debat gestart. Er worden nog moties ingediend. Die zijn actueel. We hebben problemen met de inflatie. We willen misschien daar een signaal voor afgeven. Dus ik zou zeggen, gaan door. Maar als een aantal leden hier in de Kamer zeggen van, joh, ik raak echt vermoeid en die gezondheid is belangrijk, dan schik ik me daarbij en dan stoppen we. Dat wordt hoogelijk gewaardeerd. De heer Nijboer, nog even het laatste woord. Nou, ook omdat, weet je, we zijn vermoeid en we kunnen niet. Dat is natuurlijk niet... Er is best wel een gezondheidsprobleem in de Kamer. Er zijn mensen met die familie, die zijn mensen overspannen. Daar heeft de voorzitter een brief gestuurd, we stoppen om 11:00. Dan geeft deze voorzitter... geeft aan van, nou, we redden dat bij lange na niet. We schorsen straks tot 9:45. En dan wordt hier een beetje alsof op dit moment, dat vind ik niet goed. Ja. Dus, en dan zeg ik gewoon, ik moet zelf ook nog naar Groningen vanavond het liefst. Kan ook wel morgenochtend, mis je weer de halve dag. En dan ben je weer prima. Kan allemaal prima. Laten we doorgaan met de heer Stoffer. Heel kort feit. Ja, persoonlijk feit. Er wordt hier niet gesuggereerd, ik vind gezondheid belangrijk. Dus dat een signaal is, dan stoppen we ook gewoon. Prima. Waar ik mijn punt van maakt, het kans is heel groot dit debat dan volgende week in de avond wordt gepland. Ja. We hetzelfde probleem hebben. Die agendas lopen vol. Dus ik weet niet of dit een oplossend probleem is. En daarom sloot ik me aan bij de heer Van Wijnbergen. Laten we een algemene lijn in het licht van gezondheid daarvoor afspreken. Maar de ad-hocheid, dat is misschien even onverwacht en onvoorzien. Helder, dank u wel. Dan gaan we luisteren naar de heer Stoffer. Ik denk dat het handigst is als we na afloop van die blokjes interrumperen. Interrupties doe ik graag in drieën, want dan kunt u tenminste uw punt maken. En ik stel voor dat we het aantal interrupties beperken tot 4 per fractie over de beide bewindspersonen. Nou, dan moet er toch een heel eind kunnen komen. Ik geef het woord aan de minister van Onderwijs, Cultuur en Wetenschap. Oh, ik krijg meteen een ruzie. We zijn ineens begonnen. Niet tegen de voorzitter, hè? Wacht even. Ja,
Ja, dank u voorzitter. Verduidelijken de vraag. Doet u 4 interrupties per bewindspersoon of voor beide bewindspersonen? Want dan per beide bewindspersonen per fractie. Per beide, dat betekent dus 2 per persoon. Nou ja, of 3 versus 1 of 4, 0. U mag ook 0 versus 0 doen, daar ga ik niet over. Maar 4 is dan het maximum. Per bewindspersoon? Nee, beide bewindspersonen. Zal ik het uitschrijven voor u? Moet ik het appen? Dat is echt weinig. Ik bedoel, dit is een hele zware begroting. We hebben 2 bewindspersonen. Wilt u het dan in 2 doen, de interrupties? Nee, ik wil gewoon graag meer interrupties. Ja. Ik wil ook meer salaris. Ja. Nog meer? En ik wil meer mooi weer. Zullen we gewoon beginnen met 4 en dan maar even kijken waar het schip strandt? En misschien houden we tijd over. Ja, kijk, het staat nu ervoor dat we tot 5 uur vandaag hiermee bezig zijn. Ingewijden zeggen het gaat laat worden. Vannacht was het al 3 uur, maar dat was een heel ander debat. Voorzitter, ik was er vannacht bij om 3 uur en ik doe de landbouwbegroting hierna ook. Dus niemand heeft er meer voordeel bij om het snel te doen dan ik. Ik ga even luisteren naar de heer Van Meenen, want dat is een redelijk iemand. Dat bent u ook, hoor. Ja, voorzitter, of dat voor mij geldt, weet ik niet. Maar het geldt in ieder geval voor mijn collega's. En ik vind dit verzoek ook redelijk. Dus ik zou u willen voorstellen om er inderdaad bijvoorbeeld 6 van te maken. En dan in 2 desnoods. 6 in 2 vind ik ook echt goed. Heel weinig. Is dat een mooi compromis? 6 in 2. We zijn eruit. Zijn we eruit, handje klap. Nou, dat heb ik maar weer overleefd. Had ik bijna mijn eerste motie van wantrouwen te pakken. Snel over naar de minister. Het woord is aan u. Dank u wel. Dank u wel. Dan gaan we luisteren naar de heer Edgar Mulder. En u ook gefeliciteerd, hè? Want die zit net zo lang in de Kamer als ik. Ja, maar ik ben in staat van ontkenning, ik wist het niet. En die heeft mij nog geprobeerd, want die wilde mij nog lijstduur maken. En dan was ik niet eens in de Kamer gekomen. Dus aan u heb ik het niet te danken dat ik hier sta. Uw tijd is voorbij, meneer Graus. Nou, meneer Mulder. Ja. Probeer daar maar eens overheen te komen. Hey, iedere bijdrage van de heer Graus is weer uniek, laat ik het zo noemen, voorzitter. Ik heb het aantal interrupties van de PVV bijgehouden, omdat ik weet hoeveel er nog over zijn. En meneer Mulder, die heeft er geloof ik 4 of 5 gedaan. Ik heb er maar 2 gedaan. Maar nu blijkt dat het aantal vragen zijn geteld en niet het aantal interrupties. Dus dat moet wel van tevoren duidelijk worden aangegeven, want op die manier, kijk, als je dan in 1 interruptie 3 vragen stelt, ben je in 1 keer al je interrupties krijgt. Nee, zo hebben we het niet geteld. Want dat... Nee, maar dan, maar de bisschop, zei ook net van de klopties niet, maar dit kan natuurlijk niet. Nee. Ik bedoel, ik zit toch hier de hele tijd, ik heb ze toch bijgehouden. Ja. Nee, kan er niet zijn dat ik het over het hoofd heb gezien. Nee, we tellen gewoon het aantal keren dat mensen bij de interruptiemicrofoon iets zeggen. Dus een spreekeenheid, zou ik maar zeggen. We gaan het voor u natellen. En als u benadeeld bent, dan krijgt u morgen een bonusinterruptie gratis. Dank aan de heer Van Meijeren. Nogmaals, we gaan luisteren naar mevrouw Koekoek van de fractie van VOLT. Dank u wel, voorzitter. Dank u wel. Dan de heer Eppink van de fractie van JA21. Meneer Graus, wat mag ik voor u betekenen? Voorzitter, we zijn gaan terugkijken, want ik houd dat heel goed bij. Ik ben zelf ook heel vaak voorzitter. En ik weet precies hoe ik dat allemaal moet doen. Ik weet precies hoe het werkt al 15 jaar. Maar meneer Mulder is een keer een paar keer onderbroken, onder andere de voorzitter. En daarna is het gewoon weer als een nieuwe vraag geteld. Maar we hadden gewoon nog 2 vragen over. Dus dat kan echt niet, want ik had bijvoorbeeld meneer Wassenberg een vraag. Ik zit hier nu voor spek en bonen, ik kan net zo naar huis gaan. Dan ga ik lekker in de auto, ga ik het allemaal luisteren. Ik kan toch niks van zeggen hier. Nee, maar het interessante is dat natuurlijk bijna iedereen door zijn interrupties heen is. Dus als ik uw spraakgebruik mag overnemen, zit iedereen er voor spek en bonen. Maar we hebben het net gekeken via debat gemist. Dan kun je namelijk zien, de interrupties die worden er aangegeven. 2 keer onderbroken. Maar meneer de voorzitter, u heeft hem 2 keer onderbroken. En dat is daarna wel gewoon als nieuwe geteld, terwijl hij onderbroken werd. Ja. Ik heb gewoon een halve opstand hier. Ik dacht, we schokken rustig naar het volgende coronadebat. Meneer de voorzitter, ik zal sportief zijn. Omdat ik goed contact heb met mijn collega's, kan ik het ook nog wat bilateraal doen. Maar het is niet helemaal netjes. Want nee, maar we willen het netjes doen. We hadden er 2 bewaard. Ja, maar we willen het netjes doen. Als meneer Mulder even om zijn volume wil denken. We gaan er eventjes eerlijk naar kijken. En als u gewoon tekort bent gedaan, dan plussen we dat morgen bij. Is dat een mooie oplossing? Kunt u de minister extra... Ja, denk er maar eens goed over na, want ik doe een offer you can't refuse. Zeg ik het even in countrytaal, meneer Mulder. Maar de schadevergoeding, daar zal ik ook nog even over nadenken vanavond. Het is mooi met je vriend. 15 jaar lang zit ik met deze man. Goed. Meneer Eppink, het is echt aan u om dit debat even recht te trekken, want... We zitten in een dipje hier zo. Het woord is aan u. En alle korpsen in de grote steden, die zijn zeer divers.
Dank u. Dank u wel. Ik schort voor 5 minuten en dan gaan we luisteren naar de minister. Dank u wel. Wel een antwoord gekregen. Het is niet een antwoord dat u bevalt, maar de heer Epping heeft u een antwoord gegeven. Over 5 minuten gaan we luisteren naar de minister. Dank u wel. ...4 juli 2019. Het gaat een hele lange dag worden vandaag. We hebben er goed de tijd voor. Er zijn geen berichten van verhindering. Een hartelijk woord van welkom aan minister De Jonge. Ik begrijp dat hij ook na middernacht hier zijn opwachting nog gaat maken. Nou, dat wist u nog niet. Nou, dan... Nee, thuis weten, ik bel wel even zo. Wij zeggen dan, minister De Jonge, je staat ermee op en je gaat ermee naar bed. Het wordt een lange dag voor u en een lange dag voor ons allemaal. Aan de orde is thans het VAO verpleeghuiszorg. Het AO vond plaats op de 25e juni jongstleden. We hebben 8 deelnemers van de zijde van de Kamer. Mevrouw van Weerdenburg. Ja, voorzitter. De heer Hammelburg vergeleek de oorlog in Oekraïne en de noodzaak van Nederland om te hulp te schieten. Ja, maar dit gaat toch niet over de Oekraïne? Of nee, ik wil er geen Oekraïne-debat van maken. Dat was het vorige debat. Ik meen dat er geen relatie bestaat met de Oekraïne, maar ik ben voorzitter, geen... ik reageer op wat de heer Hammelburg net in zijn spreektekst zei en die vergeleek het met de Tweede Wereldoorlog. Ja, en dat daar heb ik ook al even over op ingegrepen, dus ik wil niet dat we hier een Oekraïne-debat van maken. Mag ik dan aan de heer Hammelburg vragen of hij voor de 1,5 miljoen kiezers die op partijen uit de rechtse volk stemmen, kan uitleggen volgens welke verdragsverplichting Nederland partij is bij dit conflict en gehouden is om alles te doen om die... Ja, het is een relevante vraag, voorzitter. Nee, het is geen relevante vraag. Want volgens mij gaat dit allemaal niet over de Oekraïne. De heer Hammelburg heeft dat in zijn eigen spreektekst meerdere malen genoemd. Ja. En dit is een debat, nou, geef er even kort ja, antwoord op. Ja, met liefde geef ik hier ook antwoord op, voorzitter. En kort ook, hè? Ja, kan het... Ik weet hoe bondig u bent. Ja, ik kent hem, voorzitter. Dat is wel een beetje waar. Nee, voorzitter, laat ik gewoon heel duidelijk zeggen. Ook de 1,5 miljoen kiezers die voor de PVV hebben gekozen, net als alle andere kiezers, die hopen toch... In de Nederlandse kiezers, die hopen toch dat op het moment dat Nederland bijvoorbeeld zo op deze manier zou worden aangevallen, dat onze bondgenoten ons ook zouden steunen. Ja, punt. Ja, dat is waar.